Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het duurzaam leefmilieu in gevaar is in Caribisch Nederland. Het College voor de Rechten van de Mens heeft laten weten dat het recht op schoon, gezond en duurzaam leefmilieu in gevaar is in Caribisch Nederland. Dus de eilanden Bonaire, Saba en Statia. Dit komt volgens het Mensenrechteninstituut door knelpunten in de afvalverwerking, achteruitgang van natuur en biodiversiteit, kusterosie en vervuiling. Daarbij spelen ook uitdagingen op het gebied van regelgeving en het verlenen van vergunningen een rol. De overheid betrekt bewoners bovendien lang niet altijd bij besluiten die hun directe leefomgeving raken. Dat stelt het college. Die komt daarmee tot de conclusie dat er wat de mensenrechten betreft op Caribisch Nederland nog veel verbeterd moet worden. En dat heeft ook te maken met het duurzame leefmilieu. Aldus het College voor de Rechten voor de Mens. Voor het eerst wet in het Papiamento, tenminste dat een wet is vertaald in het Papiamento, is uniek op Curaçao, niet eerder gebeurd. Voor het eerst hebben parlementsleden een vertaling ontvangen van een landsverordening, dus een wet die is gepubliceerd. Afgelopen maandag stuurde de griffier van de Staten de vertaling van een wet naar parlementsleden. Het is volgens de brief van de griffier de vertaling gemaakt onder voldoen aan de motie van 8 april 2022. En het gaat om de vertaling van de wet Landsverordening Bevordering Arbeidsparticipatie Jongeren en Jongvolwassenen. Extra heeft vernomen dat het hierbij gaat om initiatiefwetten die uit het parlement komen, door het parlement worden goedgekeurd en vervolgens door de regering worden gepubliceerd om in werking te treden. Het betreft dus uitsluitend wetten die afkomstig zijn van het parlement zelf. Tropische storm Erin kan uitgroeien tot een orkaan. Er wordt vanuit het National Hurricane Center in Miami, maar ook op de eilanden, op Sint Maarten vooral, Saba, Statia, dat ligt toch meer in de Hurricane Belt dan Curaçao, Aruba en Bonaire, wordt met vrees gekeken naar de ontwikkeling van Erin. Deze kan donderdag orkaankracht behalen en zou in het weekend uit kunnen groeien tot een orkaan van categorie 3 of hoger. Het is altijd onduidelijk of het daadwerkelijk zo gaat, maar de voorspellingen lijken erop te wijzen dat de orkaan ook de bovenwindse eilanden zullen bereiken, dus Sint Maarten, Saba en Statia. De bevolking is al gevraagd om zich orkaan klaar te maken. We houden het voor u in de gaten en we hopen het beste natuurlijk. Riolering stroomt over, dat is op de hoogte van de Magno Wiels Boulevard. In Mundo Novo, niet ver van het kantoor van Extra, is een kruising waarbij duidelijk zichtbaar was gisteren dat de riolering was overstroomd. Een heel onhygiënische situatie natuurlijk voor de mensen die daar wonen. Het stinkt heel erg en het is natuurlijk ook een verspreiding van vele bacillen. Er wordt gehoopt dat er zo snel mogelijk een oplossing komt en dat het niet een probleem blijft voor te lange tijd. 27 ambassadeurs voor het toerisme, die zijn in het zonnetje gezet. Voor het tweede jaar op rij heeft het Curaçaose Toerismebureau het Youth Tourism Experience programma gepresenteerd. Doel hiervan is om jongeren van 15 tot 17 jaar via een 3 weken durende vakantiebaan kennis te laten maken met de toerisme- en hospitality sector op Curaçao. Die hebben deze 3 weken goed doorbracht. Ook zijn er allemaal certificaten uitgereikt en het gaat om deelnemers van verschillende scholen en opleidingsniveaus, waaronder AGO, VSBO, SBO, HAVO en VWO. Brand in huis in Caia Epidendrum. Gisteren ontving de brandweer een melding van een brand in een huis in de Caia Epidendrum. De brandweer ging er meteen naartoe en de politie natuurlijk. De agenten ter plaatse zorgden ervoor dat iedereen in het huis dat in brand stond het huis verliet. De brandweer kon haar werk doen en het vuur is geblust. Er wordt nu onderzocht wat de oorzaak van de brand in het huis is. Ook moest de brandweer vuilnis blussen. Dat gebeurde gisteren in de Mahaiweg. Er was een brand ontstaan in afval.
Mensen hadden spullen schoongemaakt, langs de kant van de weg gelegd en daar kwam dus die brand vandaan. Uit het voorlopige onderzoek blijkt dat iemand de berm had schoongemaakt en een hoop afval had achtergelaten. Onbekenden zijn langsgekomen, hebben dit met kwade bedoelingen in brand gestoken. Gevaarlijke situatie, maar de brandweer was gelukkig op tijd. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De gezaghebber van Bonaire, Soliano, die staat stil bij het feit dat hij een jaar in functie is. Dat was een jaar dat niet onopgemerkt voorbij is gegaan. Denk onder meer aan de problemen met de afvalverwerking en de branden die daar ontstonden. Maar ook de moord op een 15-jarige, het vertrek van 2 gedeputeerden uit het bestuurscollege. Het was kortom een bewogen jaar en hij is, zoals u op deze beelden ziet, bij de verschillende media op Bonaire langs gegaan om daarover te praten. En ook aan te geven dat hij veel steun heeft ervaren in zijn eerste jaar. En ook vol vertrouwen is om door te blijven werken voor Bonaire. En het is een mooi overzicht wat het leven van een gezaghebber soms inhoudt als je met de media moet praten. Dan gaan we naar Aruba, want er is opnieuw een kort geding aangespannen. De advocaat Desiree Cruz, dat is de advocaat van Mike de Mesa, heeft opnieuw een kort geding aangespannen tegen het Openbaar Ministerie. Het is bekend, Mike de Mesa was beoogd minister, hij is nu nog statenlid. Hij is niet door de screening gekomen, heeft daarover een rechtszaak gevoerd. Toen is er een rechtszaak begonnen tegen het Openbaar Ministerie. Daar zou te laat iets zijn ingediend. Dat gaat nu gebeuren, heeft de advocaat laten weten. Het is een hele lange procedure. Uiteindelijk wil de Mesa nog steeds minister worden, maar dan moet hij eerst antwoorden krijgen van het Openbaar Ministerie. Onder meer waarvoor hij precies als verdachte is omschreven. Wanneer hij informatie erover zal gaan krijgen. Tot die tijd is René Herdé minister in het kabinet. Maar de bedoeling is nog steeds dat als Mike de Mesa wordt beoogd, Herdé gevolmachtigde minister van Aruba in Nederland gaat worden. Dus het wordt met veel interesse in Aruba bekeken. Maar nog steeds is er geen volledige duidelijkheid. Bijna 8.500 cruisepassagiers op Curaçao. Het is bekend, het hoogseizoen voor het cruiseseizoen loopt van oktober tot april, maar toch krijgen we nu al veel cruiseschepen. Gisteren meerden 2 cruiseschepen aan. Het gaat om de Enchanted Princess met bijna 4.000 passagiers. Die legde aan de Mega Pier Tula. En de Carnival Vista met zo'n 4.500 passagiers. Die legde aan de Mega Pier Ernest Jackie Vogels. En bij elkaar bijna dus 8.500 toeristen op Curaçao. Het gaat sowieso goed met het cruise toerisme. En het lijkt alleen maar verder goed te gaan. Want in de komende 3 maanden zullen er in totaal minstens 48 cruiseschepen op Curaçao aanmeren. Dan gaan we terug naar politienieuws, want gisterochtend moesten agenten van het politiebureau Montagne naar de Kaya Chapi. Ze hadden een melding gekregen over een voertuig dat afkomstig was van diefstal en op het erf van een verlaten huis stond.
Bij aankomst troffen de agenten een lichtblauwe Kia Picanto aan, die inderdaad van diefstal afkomstig bleek te zijn. Het voertuig was afgelopen weekend gestolen in de omgeving van Santa Catarina. Er is een sleepwagen gekomen, die heeft de auto meegenomen en het wordt nu onderzocht wie hiervoor verantwoordelijk is. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Amerika biedt $5 miljoen voor de arrestatie van een Haitiaanse bendeleider. Het gaat om de arrestatie van Jimmy Serizier, die de bijnaam heeft Barbecue. Het gaat om vermeende schending van Amerikaanse sancties. Serizier is 48 jaar en hij is samen met andere bendeleden aangeklaagd wegens het proberen over te maken van geld vanuit Amerika naar Haiti ter financiering van bendeactiviteiten. En volgens Amerika is er veel belang bij om hem daadwerkelijk gearresteerd te krijgen en daarom is $5 miljoen uitgeloopt. Hij is een bendeleider die verantwoordelijk is voor gruwelijke schending van de mensenrechten, waaronder geweld tegen Amerikaanse burgers in Haiti. Dat heeft Amerika laten weten. Het gaat om een voormalige politieagent en hij is leider van een alliantie van bendes die bekend staat als de G9 Family. Ze worden beschuldigd van moord, diefstal, afpersing, verkrachting, executies, drugshandel en ontvoeringen. $5 miljoen dus op zijn hoofd gezet. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.